Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de MFK druk legt op 2 parlementariërs van de PNP. Het gaat allemaal om de vergadering van afgelopen maandag, waarbij Sheldry Ossepa en Gwendel Mercelina van de PNP veel kritiek hadden op minister van Financiën Javier Silvania en ook op zijn partij MFK. Nu heeft Citré van Heijdorren, behalve minister van Onderwijs, ook voorzitter van de MFK, tegen de 2 parlementariërs gezegd dat ze niet in de coalitie hoeven te blijven zitten. Als jullie de MFK onbetrouwbaar vinden, dan stap jullie gewoon uit de relatie. Hij schrijft in een brief, als de MFK onbetrouwbaar is voor Ossepa en Mercelina, hoeven zij dit niet aan de pers te melden. Ze hebben de mogelijkheid om actie te ondernemen en het huwelijk gewoon te verbreken. En dan gaan we allemaal onze eigen kant. Ossepa is niet onder de indruk van de minister, dat heeft de parlementariër voor de PNP laten weten. Er was een vergadering met Javier Silvania en daarin heeft Ossepa kritische vragen gesteld. De coalitie, of de oppositiepartijen PAR en MAN willen weer met hem om tafel gaan. Maar ook de coalitiepartij PNP is heel kritisch op de minister. En Ossepa laat weten dat hij niet onder de indruk is van de dreigementen door de MFK-voorzitter van Heijdorren om de coalitie te verlaten. Zorgen over reddingsplan Enja. Die zorgen zijn er, zo meldt de Extra vandaag. Dus er zijn verkiezingen geweest in Sint Maarten. Sint Maarten heeft nog niet het reddingsplan voor Enja getekend. Er was een verzoek gedaan aan de huidige minister van Financiën om ervoor te zorgen dat dat wel zou gebeuren voor de verkiezingen. Dat is dus niet gebeurd en de nieuwe coalitie bestaat waarschijnlijk uit partijen die niet het akkoord eerder hebben ondertekend, namelijk National Alliance en UP. Waar het om gaat is dat het parlement nog akkoord moet gaan met het reddingsplan. Gebeurt dat niet voor het eind van het jaar, dan gaat het hele reddingsplan voor Enja niet door en dat heeft hele nadelige gevolgen voor de tienduizenden pensioenhouders van Enja. Zo heeft de centrale bank laten weten. Ze hebben al eerder dus een verzoek gedaan aan Sint Maarten, maar we moeten afwachten of er dit jaar daadwerkelijk nog een ondertekening door het parlement van het Enja-akkoord gaat plaatsvinden. CMC ontkent verklaringen minister, dat heeft de directie van het ziekenhuis laten weten. Die zeggen dat ze zich verplicht voelen om te reageren op de verklaringen die zijn gedaan door de minister van Volksgezondheid, minister Silvania. Die suggereert volgens de directie dat hij niet op de hoogte is van actuele informatie en stelt dat het ziekenhuis niet actief werkt aan oplossingen voor het probleem van de wachtlijsten. Dat is volgens de directie onjuist. De wachtlijst bestond eerder uit bijna 3000 patiënten en is nu gedaald naar bijna 1200. En er wordt nog steeds gewerkt om het verder te laten dalen. En ook geven ze wekelijks informatie aan de gezondheidsinspecteur en de minister over de wachtlijsten. Dus er is geen sprake van achterhouden van informatie. Al dus de directeur van het CMC, Gilbert Martina. Later in de uitzending hebben we nog een interview met hem. Volgens minister Silvania kunnen bewoners de stap naar de rechter maken. Dit gaat over het overleg dat plaats heeft gevonden tussen de Unie van Bewoners van Pariba. Die maken zich zorgen over het verbranden van vuil bij Dam Preto en de overlast, stankoverlast die dat voor hen oplevert. Ze hebben daar een bijeenkomst van gehad met andere mensen in wijken op Curaçao. En gisteren hadden ze een vergadering met de minister. Die is volgens Giselle Rosalia niet geëindigd met een oplossing. Dus er moet nog naar een oplossing worden gezocht. De minister zou hebben gezegd dat ze ook naar de rechter kunnen stappen om af te dwingen dat er daadwerkelijk een eind wordt gemaakt met de vervuiling en het verbranden van illegaal afval. En er was ook aandacht voor Kennedy Frutaal. Hij is voorzitter van de Curaçao Heavy Equipment Association. En hij betreurt het dat de minister eerder heeft aangegeven dat er 2 maanden lang gratis afval gedumpt zou moeten kunnen worden bij Celicor. Maar dat is nog steeds niet geregeld. En hij denkt dat er pyromanen actief zijn die het afval dat er opgelagen ligt in de brand steken. Kamerleden bezoeken SDKK. De gevangenis van Curaçao kreeg gisteren bezoek van leden van de Nederlandse Tweede Kamer. Die zitten in de commissie Justitie en Veiligheid. Parlementariërs van Curaçao van de commissie Justitie. En de vertegenwoordiger van Nederland op Curaçao, Edson Hato.
Het doel was om de bezoekers kennis te laten maken met de structuur en de uitdagingen van de gevangenis. Ze kregen een rondleiding, een presentatie en konden in de blokken 6, 3, 2, de FOBA-afdeling, 8a en de Vocational Building, dus verschillende afdelingen van de gevangenis, konden ze praten met de cliënten. Onthulling van muurschildering. Iedereen die Otrobanda de afgelopen periode is binnengereden vanaf de Julianabrug, heeft gezien dat er een hele mooie, indrukwekkende muurschildering is onthuld. Er werd aan gewerkt in de afgelopen periode. Het gaat om het restaurant Curaçao Suites Tandoori Heights. Er staat een indrukwekkende vliegende toekan en een indrukwekkende pauw. En die zijn allemaal gemaakt door een Venezolaanse kunstenaar. En gisteren vond de onthulling van de muurschildering plaats. Het gaat om Jomar Loaiza. Hij is geboren in Venezuela en woont sinds 2018 op Curaçao. Hij heeft al heel veel andere muurschilderingen gemaakt, onder meer in Punda, Otrobanda en ook bij het SDK. Het is een mooie verrijking van Otrobanda en het is ook in het kader van Kaya Kaya dat het werd onthuld. Ja, zulke zaken zijn alleen maar goed voor Curaçao. Even over naar een break, zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want daar zijn er verkiezingen geweest. En degene die de meeste stemmen heeft gekregen, ruim, veel meer dan alle anderen, is de huidige demissionaire minister-president Luc Merselina. Zijn partij is op 35 stemmen na de grootste geworden, maar toch 3 zetels gehaald. Dus dat is een heel mooi resultaat. En hij heeft de bevolking van Sint Maarten in een open brief bedankt. Hij vindt de extra steun heel bijzonder en hij wil de bevolking voor de overweldigende steun en het vertrouwen graag bedanken. Waarvoor hij zegt ook diep geraakt te zijn door de steun. Vanuit de grond van ons hart danken wij u. Deze overwinning behoort toe aan het volk van Sint Maarten. Uw stem is niet alleen een stem voor de ULSM, zijn partij. Het is een stem voor de toekomst van onze kinderen, de groei van onze economie en de bescherming van onze cultuur en omgeving. Mooie woorden. Merselina zelf wil doorgaan met de coalitie, al dan niet met de NOW-partij of een andere partij. Maar hij wil doorgaan en hij bedankt de bewoners van Sint Maarten voor de steun. Dan gaan we terug naar Curaçao. We hadden het net al even over het CMC. Er is een brief gestuurd door de specialisten. Die maken zich zorgen over de toekomst van de zorg. Nou heeft het CMC vaker in het verleden aangegeven dat ze zich zorgen maken. Maar nu is het opvallend dat de specialisten zich rechtstreeks tot de bevolking van Curaçao hebben gericht. We vroegen aan de directeur van het CMC, Gilbert Martina, hoe dat precies is gegaan. Nou, dat is een goed overleg geweest. We hebben samen gesprekken gevoerd, dus raad van bestuur samen met het medisch stafbestuur. En gezamenlijk besloten dat we deze actie doen. Dus dat de specialisten vanuit hun verantwoordelijkheid van medisch stafbestuur onafhankelijk de bevolking informeren wat de consequenties zal zijn van deze maatregelen die de overheid heeft genomen. 1. En de tweede brief waarbij we raad van bestuur samen met MSB, medisch stafbestuur, hebben bestuurd. Dat is om gezamenlijk aan te geven dat wij een kritieke grens van de basiszorg
zullen bereiken. En dat zal dus funest zijn voor de bevolking van het eiland. De reactie tot nu toe valt tegen. Ja, we hebben 1 post van de minister gezien op Facebook waarvan die zegt: ik wacht al sinds april op informatie. Dat is ook een van de vele leugens, want de minister heeft alle mails, alle informatie gehad om een besluit te kunnen nemen. We hebben uitvoerig in detail aangegeven wat zijn de acties die er zijn genomen om de wachtlijst voor operaties te verlagen. Zoals ik net heb aangegeven, per vandaag zitten we op ongeveer 1050 patiënten. De minister en de inspectie die ontvangen elke maandag een overzicht van de wachtlijst voor operatieve ingrepen. En we publiceren als enige zorginstelling publiceren we maandelijks onze zorgprestaties. En dan kan je ook zien waar de toegangstijden zijn voor de polykliniek. En de hoogste toegangstijd voor polyklinische zorg op dit moment is voor oogheelkunde, omdat we daar gewoon 2 oogartsen hebben versus een hele grote toestroom van patiënten met suikerziekte die gevolgen heeft voor de ogen, wat een groot risico is als die patiënten lang moeten wachten voor behandeling of operatie, want dat betekent dat ze gewoon blind kunnen worden. Dus voldoende aanbod van specialisten heeft wel degelijk impact op je toegankelijkheid en continuïteit van de zorg. En als LNT zoals het nu op tafel ligt met 386 zijn doorgang zal plaatsvinden, betekent dat vanaf januari salarissen omlaag moeten. Na dat niveau in 3 jaar, dan zal het desastreus gevolg hebben voor de ziekenhuiszorg op Curaçao. Dus de politiek kan niet anders dan een beslissing nemen, zegt u? Wat ons betreft gisteren. En als het niet gebeurt? We zullen blijven melden wat het risico is. We zullen ons verantwoordelijk blijven nemen. En hopelijk zal het tijde schip keren, want we kunnen ons niet veroorloven. We kunnen ook niet geloven dat een regering die zegt we zijn het voor het volk, dat het zover laat komen. Dan gaan we naar Ecuador, want daar vond gisteren een manifestatie plaats. Het ging om een manifestatie van inheemse, van de Waorani-stam. Het ging om 50 mensen die in de jungle leven. En die gingen naar de hoofdstad Quito toe, omdat ze het niet eens zijn dat de regering van Ecuador nog steeds doorgaat met olieboringen. En eerder is er een speciale volksraadpleging geweest en daar hebben de Ecuadoriaanse kiezers laten weten dat ze willen dat er wordt gestopt met het boren naar olie in de grond van het gebied van de inheemse. Maar dat wordt niet gedaan en daarom was de manifestatie gisteren. Het gaat om ja voor de natuur en het leven van de mensen in de jungle en nee tegen de aantasting van dat leven. Volgens de verschillende sprekers bij de manifestatie moet de regering gewoon luisteren naar wat het volk in de volksraadpleging heeft gezegd. De regering zelf benadrukt dat daar heel veel olie kan worden gewonnen, wat ook weer goed is voor de economie van het land. Het is de vraag of er daadwerkelijk gestopt gaat worden, maar de manifestatie heeft in ieder geval veel aandacht gekregen. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik ben er morgen weer en ik hoop u ook. Tot ziens. Dag.